Vrienden van het Ledel Theater, vrijwilligers, sponsors, nou eigenlijk dus allemaal vrienden van het Ledel Theater. Welkom op deze avond en we gaan er een mooie avond van maken. Het programma van het Ledel Theater 2022-2023. Jou ga ik nog eens uitnodigen. Sai do rio até quando? An old woman gave us shelter, kept us hidden in the garret. Then the soldiers came. She died without a whisper. This love is patient, this love is kind. It just does not envy, just isn't blind. It always protects, it trusts in it all. The perfect, the greatest love of them all. This is my homeland, my heart is here. These are the voices I long to hear. No matter how far I may roam, I have a homeland, I have a home. Hello, little girl. Hello, little girl. Love me do. Die aflevering wordt door 70 miljoen Amerikanen bekeken. She loves you, yeah. Louis wouldn't cry for you when you walk the streets for Louis. You better do what Louis tells you to. So long as men can breathe and eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee. Ik was 13, small verliefd op de jongen. Ik had een meisje leren kennen in de Burger King en ik was meteen verliefd. Na 7 weken trok ze bij me in, maar na de 8e vertrok ze met mijn fiets. 60 jaar geleden werden de autostrades aangelegd, hebben ze een onderlaag gelegd met grind en teer en dan nog een laag eroverheen waar je overheen kan rijden. In België zijn ze ook begonnen, hebben ze die onderlaag gelegd. En dan zei er iemand, dit is ook heel mooi. Wie wil de duvel? Nou, en dan is iedereen weer weggegaan. En dan zei er iemand, maar we gaan wel de snelwegen verlichten. Dat je wel kunt zien in welke kuil je nieuwe auto naar de klote gaat. Augsburg, are you ready for the last chorus? I want you all to sing with me. Come on, stand up, make that party together. Sweet Caroline. Oh, oh, oh.
waar wil ik allemaal naartoe? Nou, je wil misschien wel naar alles. Maar als je er dan ook precies de datum bij wil weten en de tijd, dan is het natuurlijk handig om even te kijken op de website. En als je die dan ziet, dan moet er iets opvallen. Ja, precies, die is nieuw, een nieuwe website. Nou, toevallig weer met Mart erop. Dat vonden ze een mooie jongen, dus ze dachten laten we die maar pakken. En wat er dan speciaal nieuw aan is, want hij is niet alleen nieuw, hij is ook verbeterd. Als je nu naar de website gaat, dan zie je meteen op de dag, nou ja, dat je wilt kijken, wat er die dag te doen is in dit theater. John Bolsius, de man ja, die hier eigenlijk natuurlijk had moeten staan, die heeft nog een klein deeltje van dit programma gemaakt. Maar verder is het echt allemaal het werk van zijn vrouw Justina. John, de onbezoldigd coördinator en programmaleider. En hij maakte van het Ledel Theater dat wat het nu is. Ondanks corona heeft het toch zijn bestaansrecht bewezen. En daardoor zitten wij hier nu met z'n allen. Nou, het bestuur dacht, wij moeten hier iets bijzonders mee doen. En ze wilden John eren op een bijzondere manier. Ridder in de orde van Oranje Nassau, dat was hij al. Dus ja, wat moet je dan doen? Justina, mag ik jou uitnodigen? Vanaf nu heet deze zaal... En jongens, denk nou niet van een knullig bordje, want dit was maar even voor de onthulling. Er komt echt een mooi bord. Ik heb het hier, ik zal het even omhoog houden. Dat is wat je hier ziet en er is nog een mooi naambord. En de volgende keer dat je hier in het theater komt, dan zit je dus in de John Bolsiuszaal. Nou, Justina, ga nog even een keertje staan. Want ik vind dat jullie er eigenlijk nog wel een keer een applaus mogen geven. En dan niet om de onthulling... Nee, voor deze presentatie en dit geweldige programma waar jullie het aankomende jaar dus naartoe kunnen. Justina. Justina, de John Bolsiuszaal. Hoe blij ben jij? Ja, super blij. Eindelijk een beetje zichtbare eer voor John, voor zijn alle inzet die afgelopen jaren heeft hij voor het streek gedaan. Maar het was niet jouw idee? Nee, het kwam toch wel van het bestuur van het Ledel Theater, waar ik eigenlijk enorm verrast was en toch tegelijkertijd ook dankbaar voor. Ja, ik zei het al, het was een beetje lullig bordje daarnet, maar er komt een heel mooi bord buiten te hangen. Kom ook aan de buitenmuren van het Ledel Theater en ook aan de beide kanten van de zaal ook een soortgelijke bordje met alle informatie waarom en hoe. Wat zou hij er zelf van gevonden hebben? Hij was altijd heel erg bescheiden, dus ik geloof niet dat hij van al dat aandacht wel zo straalde. Maar dit denk ik, dat het echt van boven ziet hij dat wel en waardeert hij enorm. Ja, en het was hem er natuurlijk alles aan gelegen om dit theater voor te laten gaan, hè? Ja, dat klopt. Al dat liefde, ja, klopt. Nou, dat gaat met dit programma toch zeker lukken? Daar ga ik wel van uit. Dat heb ik echt met alle liefde en passie verder doorgezet. Dus het is nu eventjes spannend voor mij wat de mensen hier en het publiek van vindt. Maar ik heb alle vertrouwen. Je zat voorin, maar je hebt toch stiekem wel eens even naar achter gekeken? Ja, met heel veel plezier. Helemaal swingende mensen bij de live optreden en ook soms heel stil gepassioneerd luisteren naar jouw woorden en naar alle filmpjes die voorbij kwamen.